Stukje in je liggen op frot, man. Wat kan je daar aan, man? Don't lie. No, man. Look here. My overview is ruined for you. Hallo. Kom vallen bij die Valentijns. En wat doen die Valentijnen vandaag? Ons maakt voor jullie een lekker Christmasfeest. En wat is op onze menu? Is een roast beef. Kijk hoe klein is het. Het is bij skimpy. En raai wat keer in. She's still gonna shrink. Een stukje kemmen. En een jol hoender. En samen met dit maken we ons potato salad en peanut salad. Dit is allemaal ingrediënten. First things first. Ik ga nu die vleesjes afspoelen. En dan gaan we ons voor jullie samenvatten op hierdie journey. Dat wil ons nu een feest voor jullie maken. Oké? Kom val maar in. What are you renting first, the chicken or the Ik ga die beef afrensen. Ik leg je goed uit in een pakje in. Where is your kopdoek today, by the way? Nee, ik is weer kopdoek. Het is baie warm. Ik bid maar net die haren vallen niet tussen. Hulle maar net mooi kijken. Want ik heb maar zo die dingen afgezet. Laat je nou daar zit. En ik moet zo Christmas lijken. Hoe meen je? Lijkt ik zoals Christmas? Ik lijk zoals Mother Christmas, ja. But... Oké, zij is zuur. Oh, wow. Oké, die is zuur. Die is zuur. Roep doe paar alsjeblieft. Ik ga nu terug voor Food Lovers doen. I bought this made it Food Lovers yesterday. Ik heb haar nog zo opgemaakt, jullie gezien. En she smells off. Het was 212 rand en ik kan nog niet 212 rand wegbrengen. En ik kan ook voor vlees eten. So, what am I doing? I'm taking this one back as well because ik is niet comfortable om hierin. Hij ruikt smoky. But... We're back. Ja, I sent Papa back. Take the meat back. Let's just hope die hoender. Let's just hope die hoender is recht. Wat is dat wel gekomen voor me? No, I don't know. So I don't know what we're gonna create. Because now I found beef in my fridge and lamb. We're still gonna have a feast. Okay, die gaan we eerst moet defrost. Let's just find out as the chicken legit. Okay, sorry for smelling the food, but I had to smell now. Die pakje door kom opstaan, dus het oep. Nee. That's the reason why ik koop maar mijn vlees bij de abattoirs. Maar ongelukkig was de abattoirs toegesteld toen ik nog decide ik wil een feest maken. Okay guys, when I do this, als ik hierdie hoender maak, whole chicken roast, nee, dan zet ik aan in water met lemon. Ik soep die hoender met water en lemon. Nu maak ik mijn steps, nee? But yeah, let's forget about the frog hoender, the frog place now. And let's do this thing of making a nice feast. Die hoender lemons nou een lemon water, nee? Nou spice ik haar op. Ik spice haar op met 5 ml garlic powder. En een 5 ml onion powder. En iemand heeft gezegd van ik gooi te veel spices in. But unfortunately, we only know this much on social media. Ik ga nog nooit een overspice pot maken because ik eet die zout. I don't eat salt. So, if you come to visit at my house, you're either gonna get a pot wat te min sout in het, or a pot wat niet sout in het, maar ik gooi sout in. I gooi it in according to my taste. Okay, so we're preparing the veggies voor die pot. Die is zo voor die hoender. Ik zet die samen die hoender in die oond in. En dan gaan we ons nog maar verder gaan. Okay, mijn onions nou gearrived. Stukje in je liggen op frot, man. Wat kan je daar aan, man? Don't lie. No, man. Look here. My overview is ruined for you. The frot place in the frot. I don't think you can use any of those onions. Nee, maar they're all
all contaminated. No man! My hele Sunday lunch is Oh, it smells. Oh my word. koffie drinken, hè. Because wij vandaag de dish, nee. Guys, vandaag de dish werk je eten. Yesterday fries and now the onions. So I'm working with 1 onion. In this dish, nee, with the chicken. Is it ook nog frying die curry in? No, you're busy making it ready. You're busy getting it ready to bake. I'm gonna put peppers in. Carrot. Je moet de carrot er nog gooien. Ik ga nog decide waar gaan hij in gaan. This onion is gonna go somewhere. That's al mijn goedjes. Ik geef er nog een different flavor. Zit nog een lemon flavor. Zit een butter flavor. Anyway. Dan gooi ik nog voor haar met crushed garlic. Het is klaar geïnfused met zout, met garlic powder, met everything and everything. The only spice dat ik nog ga eten is chicken spice. Ga niet nog een andere spice eten. Dan vat ik er nog. This onion you have to use in 3 different dishes. Dan vat ik er nog die onion. Want dit was onion powder in. Ons gezet van nu dat paar stukje ei in. Onion powder is daar. Nou, nie baie nie, 'n klein bietjie olie. Rondom. En ik ga nog niet voor mensen kom storieetjies op dish om te zeggen, die is voor die is voor die. Nee, ik zeg professor, ik doe net wat ik doe en als je nog ziet, die aan die gooi potter op, kom eens gaan googlen, hoe kom ze pot nodig voor potter bij je onder. Die pak gaan nog niet gewoon zo voor een uur, tot die vlees gaar is. Ja, ik maar zeggen, elke een zijn oond is was different. Tot die vlees gaar is, gaan die oond gaan die nog bak. Ons maakt nu die aardappels en die potatoes hebben. Alle aardappels oké, no fruitaardappels. Dat is niks goed. Ik verbied en verban die vroegsel zo uit die kos uit. En ons dan een geseende meal het met whatever ons nou hier in huis in het. Without the onion. And I'm sure we're gonna be... Wie zei? Wat het nou zo gemaakt? Niemand creëert. I don't know. Hij is hier echt goed uit nooit. Anyway. Wij Satan. Anyway, we're making potato salad. Potato salad, aardappels. Kry, a teaspoon garlic powder. Half a teaspoon onion powder. And a teaspoon salt. All these seasonings, it's too much seasonings, mommy. Yeah. No. Aardappel. For roast. A teaspoon salt. A teaspoon garlic powder. And a teaspoon onion powder. Dat is over the roasting. Roasting aardappels. Don't spill. Krijg je een kopje azijn. Halve kopje wil ik zeggen. Half a cup of vinegar. Then you stir them together. Then set your deksel op and let it rest for a while and marinate with the azijn and the flavorings. This is gonna go on the stove. Cook it till it's soft. Yeah. So remember guys, we must now have to send the meat back. Our menu before was beef and gammon. Now on the menu, we do have a little bit of beef, but now there's lamb. So I've pre-cooked my meat now, a little bit to make it a little bit softer. I'm gonna fry it off, and that's it. Okay, now this is dish number 2.
that this onion is going into. For the record, the onion is supposed to go into the chicken, the meat, and the beetroot. Yeah. So this is dish number 2 of this one onion. The onion is going a long way. Also, when I pre-boil my meat, I put all the flavors in. You know almost what flavors I put in. Onion Powder, powder, onion powder. So the meat is already flavored. I just add Steak and chop. steak and chop now. Are you frying first the lamb? And then I thought you were gonna bake it, not fry it. we're gonna fry. I'm gonna fry it and then put some of the onion. And then so okay, beef is finished fried now, ne? I'm gonna marinate it with. I put in this cup half a cup of oil, half a cup of tomato sauce, and half a cup of what is that? Now? Chili sauce. Jimmy's Steakhouse sauce. Salt and sugar to taste. So a little sprinkle of salt. Yes. Oh, and I also put in a little bit of garlic flakes. I'm gonna put it in a hot pan. Take this one. I sizzle. If you now had soy sauce, you could have made that sweet and sour beef thing that you made, that teriyaki beef thing you always made us. That would have been nice, but obviously we now didn't anticipate. Yeah. Just get good. You really do know how to think on your feet, mommy. Ja, net as ou sien dit is dan ek weet hoe om kos te maak, maar aan my jare kos. Ek het met een eie gekook julle. I didn't think it could be done. Yeah. I didn't think it could be done. This is now going into the beetroot. Groot kant. Nog 'n eie sit in. And I always put in sugar in my. This is now a bottle. Beetroot, sugar to taste. En nog een beetje zout. Maar kon onze aardappel zelf en ik gooi 2 garlic. Raw garlic. And after the cooking process. Kijk eens, die garlic was ook vroeg erin. En as jy nou 'n empty bottle mayonnaise het van 'n previous geleentheid, né? Then you add a little bit of milk om my creaminess. That's met creaminess die mayonnaise is creaminess net om uit te krap. Net die plantaintjies hier. Kook net wat tappeltjies op. Gooi 2 cloves garlic in. Your mayonnaise. And that's it. So now the last dish now is the potatoes. Do you want to just tell them why there's a delay on the potatoes? Ook dan zit die olie gaan. We ran out of oil. A hot mess this thing. So as jy nou jou aardappels uit die water het haal, dan sit jy dit in 'n skoon lap. En dan ten jy dit nou droog. Né? En dan fry jy dit in warme olie. Get it nicely opgebrand. Looks very crisp. Hulle maak mos so. Okay, so die tafel is geset. Dit is nou 'n Kersfeestafel. Kyk hoe mooi lyk ons. Julle Kersborde. Ek het in ouma se kas gaan rondloop vandag. aan die archives my English house. En die snoddy lunch. My lunch toegemaakt, want ons het niet even die vriezer niet. Toegemaakt is mijn tea.
Kom op, as is so schon gesana, so Soos 'n braas. Dis die manier. so ding. Ons het Kom chicken. met daai dit maar. Nee, is not klaar. Ze gaan dit in een bak zetten. Onze chicken. En ons likken. En die lamb. Daar is die lamsboutje. Dat lijkt Beautiful. gewoon. I would just like to give props to Mommy, who, when the meat was fraught, she, what is it, thought on her feet? Think on her feet? Improvise. She improvised and made a beautiful spread. So, Mommy, you deserve your accolades. Well done. Well done. Well done. Okay. Goed. Ons hoop julle het nog geniet. Ons gaan onze lunch geniet. En don't forget om weer in te skakel next time. En wat moet julle niet vergeten? Click like and subscribe.